Ik denk dat we moeten vaststellen dat de president nu begint te begrijpen in wat voor moeilijke situatie wij met z'n allen nu verkeren. Dat is één. En dat hij nu naar verbindingen zoekt. Dat is een eigenschap wat we nationaal naar de zaak kijken, wat we al meer als een jaar, langer als een jaar, daar benadrukken. Maar een aantal belangrijke zaken, daar is hij heel kort geweest. En daar zullen we dan de komende tijd met elkaar praten. Ik noem maar op, het kiesstelsel, daar heeft hij een halve zin maar voor gebruikt. En eigenlijk komt het erop neer dat hij het op DNA geschoven heeft. Zo'n wet moet eigenlijk van de regering komen. Een initiatiefwet van het DNA, dat zie ik niet zitten. Maar goed, alles kan theoretisch. Hij heeft het gehad over het privatiseren van staatsbedrijven. Daar moet de nodige discussie over ontstaan, alstublieft. Want het gaat niet lang meer duren met gas en oil dat we wel wat middelen zullen hebben. Maar eenmaal verkocht is verkocht. Goede staatsbedrijven. We moeten ons niet onder druk laten zetten van IMF en anderen waarbij we waardevolle goede spullen, waar al wel in moeilijk parket verkeren, maar strategische bezittingen van ons van de hand doen. Daar moeten we goed mee opletten, zou ik zeggen. Verder een heel belangrijk punt wat aangehaald is, het afslanken van het overheidsapparaat. Het overheidsapparaat, dat begrijpen we wel, is inefficiënt en noem maar op wat hij zegt. Maar wie heeft dat zo in de afgelopen periode? Dat is al decennia. Maar als u kijkt in de afgelopen periode, hoeveel duizenden mensen weer zijn aangetrokken, hoeveel mensen van schaal 3, 4 naar schaal 10 en hoger zijn geaccommodeerd, gaat u maar na, dat soort zaken. Maar hele concrete zaken ten aanzien van armoedevraagstuk, tegemoetkoming aan mensen. Kijk, volgende week gaan de schoolbanken open. En dan gaan we zien hoe moeilijk het mensen zullen hebben wanneer ze voor hun schoolvervoer moeten betalen, hun voeding moeten betalen en dat soort zaken. Los van dat de mensen nu het moeilijk genoeg hebben. Dus dit soort belangrijke zaken wat betreft concrete, hele concrete maatregelen, daar moest wel wat van komen, dacht ik nu in deze tijd. En dat is helaas, dat moet ik oprecht zeggen, daar moet niemand politiek iets achter zoeken. Nee. En we hebben tijd gehad, we hebben reces gehad, u hebt een begroting ingediend. U zou in het kader van de opening van het schooljaar daar concreet op moeten ingaan. Wat betreft schoolvervoer, extra kosten en noem maar op. Als we kijken naar het begrotingstekort van 3,3%, is dat realistisch om het daarmee te kunnen doen? Het cijfermatige is het volgende. Ongeveer, als ik het zo grof bereken, ongeveer een kwart van de begroting, afgerond naar boven hoor, zal gedekt worden door leningen. Dat betekent dat wij een groot tekort zullen hebben. Daarnaast gaat een deel naar aflossingen, renteaflossingen, etc. Als we dat allemaal gaan aftrekken, dan merkt u dat we weinig geld zullen hebben.